Ik ben Patrick, ik ben 25 jaar beenhouwer en ik ben fier dat ik bij Coreuit mag werken. De liefde voor het vlees is eigenlijk gekomen van thuis uit. Mijn vader en mijn grootvader zijn alle twee beenhouwer. En ik wil eigenlijk ook meegaan met mijn vader, om een keer te zien hoe dat eigenlijk in zijn werk gaat. En sinds ik 8 jaar ben, ben ik eigenlijk al meegaan met mijn papa. Dat fascineerde mij en ik was er direct van verkocht. Hier in het begin was het eerst doordraaien van gehakt, bijvoorbeeld door de molen. Paté maken, bloedworsten, droge worsten. Maar het versnijden is eigenlijk pas later gekomen. Hier naar de middenbeen. En aan dat middenbeen ligt eigenlijk hier langs de onderkant. Eigenlijk ben ik in de job gestapt om vlees te kunnen versnijden. En bij Coreuit kunnen we effectief rundvlees versnijden. Gelijk dat het eigenlijk vroeger was. De stukken vlees zijn allemaal heel mooi ook. En qua kwaliteit heel mals en sappig vlees. Heel diepe smaak van vlees eigenlijk. Ik ben heel tevreden van mijn toonbank. Ik kijk vooral naar artikelen dat ze mooi verzorgd zijn, dat ze er goed uitzien. Iets dat erin ligt dat ik zelf niet zou kopen, ga ik ook niet verkopen. Kijk, ze koot al los, stukje vlees. Voor mij 4 van 10, dat is ideaal. Hè. De smaak, dat stukje vet dat eraan zit, dat heeft nog specifiek veel extra smaak. Dus heel lekker. Als je daarmee op tafel komt, de mensen zijn allemaal gelukkig. Oh, ja, als je dat al op tafel kunt leggen. En dat bier is voor mijn schoenvoeder. Dat hoort ook bij mijn vak. Hè. Mijn vlees dat we bereid hebben als ploeg, dat de mensen laten proeven hè, dat, hoe lekker dat is. Hè. Ja, ik ben fier op mijn biefstuk. Ik ben fier op hetgeen dat ik klaargemaakt heb. De mensen moeten dat gerust een keer proeven. Ik weet niet, ja, dat weet mevrouw, maar als je olie gebruikt en boter te samen, kun je veel beter toeschroeven. Ja, dat brandt als een jaar. Het brandt ook niet aan, maar je kunt ook veel warmer gaan, waardoor je beter kunt toeschroeven. Kijk, dan hoor je maar een keer mee. Hè? Goed? Ja, dat is goed. Dat is goed, hè? Ja.